De kringloopwinkel Omrin Estafette in Snits is toch een grote brand verlengd. De brand bruts juist rond het eind van de middag uit. Op dat stuit winnen er nog mensen in het gebouw. Er waren zo'n 15 van onze medewerkers en vrijwilligers aanwezig. Ook een aantal klanten waren aanwezig. En die zijn er allemaal op tijd en veilig uitgekomen. Maar goed, van het pand zelf is eigenlijk niks over. Dus hele magazijn, alle voorraad, gewoon alles is weg. En dat is natuurlijk ontzettend zuur. De dichte zwarte reek biedt daar in de vierde omkrieten te zien. En het wie schrikken voor de eigenaars van omliggende bedrijven. Ja, ik zie thuis en ik heb al hier brandweer en ambulance. En ik kreeg van her en der al wat berichtjes dat er toch wel serieus wat onderhand was. En nou ja, dan ga je toch even gelijk denken, ja, waar wist hoe het wezen. Nou, toen jaren we de kringloopwinkel, nou, toen werd het eigenlijk wel even paniek. Het is, dit wil je net mooi maatje, dat is simpel zat. Maar toch, straks is mijn spul voort. Ja, ik dacht eigenlijk wel, nou, dat gaat de vrachtauto en de persoonlijke spullen wat winst je. Ja, dan schrik je. En dan denk je, hoe is mijn eigen pand? En toen heb ik met de brandweer praten. Nou, de brandweer heeft ontzettend snel handeld. Heel blij om. En die had beide panden van mijn broer en van mij heeft hij behouden kunnen. Dus dat is gelukkig dat onder omstandigheden goed uitpakt. Ja, dat is vooral snel op inzet om een oerslag te voorkomen in horenpanden. Er zit hier ook een transformatorhuis vlakbij het pand, dus daar is op inzet dat die in ieder geval net ongestraald zou worden. Maar zoals het nou lukt het om oerslag te voorkomen. De brandwacht kon uiteindelijk de omliggende panden redden. Doch had een nieuwkelissend bouwbedrijf een soort skeer op rond troch reken en de jitte. Van de kringloopwinkel is niet meer roer. Het gebouw wie correct verbouwd en zo je het feestelijk openen worden. De medewerkers binnen bot onslijn troch de brand. De mensen reageren natuurlijk nogal geschokt. En we hebben ook een hele hoop vrijwilligers die met afstand tot de arbeidsmarkt. En die reageren ook weer anders. We merken dat dat gewoon toch heel veel emotie met zich meebrengt. En daarom is er hier een bijeenkomst geweest, zodat alle medewerkers erop praten kunnen. Bij de brand is geen asbest vrijkwam. Hoe de oorzaak is nog niet bekend.